Sensors Mission. Wat een ervaring zeg. Erg mooi. Bonte staart, hè. Ziet er zo gek uit. Beetje indruk maken. Nog steeds denk je aan hem. Bij storm en regen. Hoor jij zijn stem. Deze potvis is wel heel erg druk bezig met zijn staart. Echt indruk maken op de vrouw. Ze is echt wild deze. Moet je niet tegen de poot gaan krijgen. 15 meter. Mooi levertje als walvis. Beetje spetteren voor de toeristen. Toch echt niet te geloven, hè? Deze show is van mij alleen. Voor de boot langs. Hoe kan het? Ik moet gewoon wachten. Ik kan niet doorvaren. Eigenlijk zitten de walvissen vlak tegen het eiland aan. Helemaal niet ver op de oceaan. Het is ook heel diep hier. Meer dan 1000 meter. Denk niet aan je thuis. Wat zijn er toch mooie dingen hier op de wereld. Wat ben ik toch bevoorrecht. Voor de boot langs. Ik ben verstoppen met zeilen. Er liggen een paar walvissen voor mijn boot. Jouw verlangen is de zee en je vrienden zijn. We zijn onderweg naar Horta. Aaius de Pico. Dat was niet het ideaal, want dan moest je een COVID-test halen en dan moet je met de taxi. Dat is nog wel lastig. Dus ben ik de hele dag bezig met de taxi, alleen maar om een test te laten doen. Dat is een beetje zonde van mijn tijd. Dus ik ga naar Horta, dan doen ze de test zo en dan ben je klaar. Kom ik daar de haven Horta aan, ga ik misschien eerst ankeren. Dan moet ik eerst even kijken hoe dat gaat. Misschien komen ze dan wel meteen aan boord. En anders morgen. Ik zit natuurlijk wel te genieten. Vandaag prachtige walvis gezien. Potvissen die naar me toe kwamen per ongeluk. Dat is helemaal super. Rossa dolfijnen. Wat een knijters. En gewone dolfijnen. Ja, het is echt heel veel vandaag. Wat is dat toch heerlijk, dat oceaanzeilen. Horta, heb ik een kleine reparatie nodig aan de boot. Ik hoop dat het daar geregeld kan worden. Ik zou vandaag 0,0 winst staan. En ik ben de hele dag heerlijk aan het spinnakeren. Niet te geloven. Het is wel even wat werk als de spinnaker eraf moet voor een of andere potvis of zo. Maar daar heb je er maar voor over. Geen niet hoor. Ik heb me goed ingesmeerd. Ik ga dadelijk even lekker wassen, want... Ik begin een beetje plakkerig te worden. En behoort daar ben ik nog niet meteen op de kant. Kom ik net te laat aan eigenlijk, dus dat is wel jammer. Ik hoop wel voor het licht aan te komen. Maar ja, dan moeten er niet te veel mooie walvissen zijn waar ik even stop. Genieten zo, hè. Vaar je langs het eilandje Pico. Een beetje walvissen kijken. Het is een leuk, dan zie je dat er elke keer weer een stukje verder... de volgende krater of vulkaan komt. En zo gaat dat maar door. Dan krijg je daar zo Horta. En die is het meest vulkanisch actief. Dat is het laatste eiland.